nieuwe tv-serie. Weer moet er dit jaar de ketel in. Als ik deze lied zo bekijk, dan is het voor mij eigenlijk wel duidelijk. Weer dan moet komen. En weer dat we moeten gaan waarschuwen voor het komende jaar. Want voor oordelen moeten we de mensen natuurlijk ook nog eerst een kans geven. Ik zou inderdaad zeggen, openbaar en aanklager. De burgemeester, die moet ook kijken. Heel op 3 fronten staat hij erop. Morgen 7 schaatsen dingen. Ik zie wel op dat hij gereden heeft, ja. Och, bij de handje. Dat was dan de volgende, de internationale van ons. De president Trump. Ex-president, hè? Want toch gaat het je zin. Ex-president Trump ondertussen. Die waren op mij al ingegaan, die al hadden gewonnen. Dus stuur die ook maar eens op een waarschuwing. Ja, ik zei je straks al, ik heb me een beetje geschaamd. 13-0. Oh, ik dacht dat 13-0. Wie is dat mee? Wie Venlussen, gemeente, wie werden door iedereen opgelachen in de ganse wereld. Als die niet beter op best gaan doen, Dan vliegen ze nog erin. Ja, maar allemaal graag aan Bij het ons vliegen ze voetballen. erin. Dan vliegen ze Erin. door, Die gaan er ook in. omdat ze eruit vliegen. En natuurlijk, het belangrijkste wat ons deze periode bezig gaat. Het AVPO, het was een landen. Het coronavirus. Een jaar lang hebben we moeten zwoegen en allerlei dingen geregeld te krijgen of niet. Het mocht er niet. Misschien dat de ketel er wel kan helpen. En kunnen we ze dorst erin gooien en is het weg. Het coronavirus gaat erin. Maar hier officier, even een klein praktisch puntje. Wie gaan we dat doen? Oh, dat zien we dan wel. Dat komen we nog wel aan. En dan hebben we natuurlijk ons eigen schone terras, waar we de ganse zomer van hebben mogen genieten. Ja, dat was En gij en wie een lekker ijsje hebben kunnen eten. Wie met de kinger en gij met papa en mam. Dat is zomaar in september, in het najaar. Kent dat niet. dichtgroeit. Kent niet echt hier niet. officier. 23 graden, september. Dan wil ze potommen met die kinderen en ijs gaan eten. En wat uit die gij toe? Dat kent niet. Wat mij betreft gaan we die ook een waarschuwing sturen. Dat we er volgend jaar tot aan kerstmis kunnen gaan zitten. Voor een lekker ijsje. Stuur met die mensen maar eens allemaal een waarschuwing. Zodat die weten dat ze in de gaten weer gehaaien door de steiler duvels en het steiler ketelgericht. Wie gaan we dat Dankjewel doen? voor deze lies. Wie gaan we dat doen dan? Ik zou zeggen dat we die een keer op sturen. Ach ja, Dat lijkt me een leuk idee. dat is goed. Maak je hier van? Zeg je dat in orde kunt? Nou, ik doe de toezegging aan die kinderen dat ze hele goede punten hebben gedaan. En dat we potommen met die nominaties die wat ze gedaan hebben en het gerecht gaat gaan doen. Hier weer mensen voor aangepakt. Die gaan de ketel in. Wessel en Isa, dit was een geweldige lies. Dat kennen we het mij. Ik zou u eigenlijk wel willen verzoeken. Of gij die 5 namen die we net gezegd hebben, of gij die niet namens ons speelt gaan waarschuwen. En die een keer te kunnen sturen. Zodat die weten dat ze het komende jaar door ons in de gaten weer gaan haaien. En dat ze nog de kans hebben om zich te verbeteren. Wil jij dat doen? Dat gaan we doen. Nou, is dat ook geregeld? Mooi. Dat is fijn. We hebben een opdracht gekregen van de rechters. Ja, we moeten ketels bezorgen naar de burgemeester van Venlo, Trump, Corona, VVV Venlo en Nino Venetia. Kan dat in deze tijd wel? Is door corona wel lastig? Hoe gaan we dat dan doen? We kunnen de ketels opsturen. Dat is een goed idee. Dat gaan we doen. Dan schrijven we er ook een brief bij. We vragen ook of ze een filmpje erbij kunnen maken. Ja, super idee. Dan gaan we nu de brief schrijven. Beste Isa en Wessel, ik heb een brief van jullie gekregen en ik zal hem even voorlezen. Geachte burgemeester van Venlo.
We willen u graag eerst zeggen dat we vinden dat u het goed doet, ook in deze coronatijd. Maar niet alles wat u heeft gedaan is goed gegaan. Het openen van de bar na de raadsvergadering was misschien niet zo'n goed idee. En ook vinden we dat de gemeente Venlo de activiteiten van de wijkenraden moet blijven ondersteunen. U bent een paar keer genoemd als kandidaat om dit jaar in de Ketel te verdwijnen. En de rechtbank van het Ketelgericht heeft dat verzoek overgenomen. Wij hebben van de rechtbank de opdracht gekregen om u te waarschuwen. Daarom sturen wij deze brief en een kleine ketel. Als u de komende maanden goed oplet wat u doet, dan hoeft u niet in de ketel. Maar als u toch een fout maakt, dan zullen de rechters u oproepen. Wij hopen dat u niet in de ketel hoeft, want we vinden u een leuke meneer. Groetjes van Isa en Wessel. Beste Isa en Wessel, ik zal mijn stinkende best doen en opletten dat ik geen foutjes meer maak en niet in de ketel terechtkom. Ik moet wel zeggen dat ik een beetje nieuwsgierig ben hoe die ketel er van binnenuit ziet. Maar ik zal toch niet over de randjes gaan en mij keurig houden aan de wet. En wat we gaan doen, we gaan straks richting de zomer, zo rond juli, het coronavirus achter ons laten. En misschien is dat wel een hele mooie toekomst. Als we allemaal straks zijn ingeënt, dan kunnen we zeggen van, hé, dat was een hele vervelende tijd, maar we kunnen straks alles weer meemaken. Op het terrasje zitten, heerlijk in stijl, meedoen aan het Ketelgericht en op bezoek in de kloosters en bij al het andere mooie wat we daar kunnen meemaken in stijl. Ik wens jullie een hele mooie, fijne tijd toe en mooie paasdagen. Haaien. Mijn naam is Stijn Vullings en ik ben persvoorlichter van VVV Venlo. En ik kreeg net post van Isa en Wessel. En zij hebben ons gemaand en gewaarschuwd. Ik zal de brief eens even voorlezen. Beste meneer Stijn Vullings van VVV Venlo. In Stijl wonen veel fans van VVV Venlo. Jong en oud. Fans die trots zijn op hun club. Fans die zich ook schamen voor de nederlaag tegen Ajax. Met liefst 0-13 verliezen. Een record in de Eredivisie. Dat deed en doet nog steeds pijn. VVV Venlo is daarom genoemd als kandidaat om dit jaar in de Ketel te verdwijnen. De rechtbank van het Ketelgericht heeft dat verzoek overgenomen. We hebben van de rechtbank de opdracht gekregen om u te waarschuwen. Daarom sturen wij u deze brief en een kleine ketel. Als waarschuwing dat VVV Venlo de komende maanden niet opnieuw tegen zo'n nederlaag zal aanlopen. Als VVV Venlo zich handhaaft in de Eredivisie en niet nog een keer met grote cijfers verliest, hoeft VVV Venlo niet de ketel in. Maar doet VVV Venlo dat wel, dan zullen de rechters de club oproepen voor het Ketelgericht. Wij wensen u veel succes en hopen namens alle fans uit Stijl dat VVV Venlo in de Eredivisie blijft. Groetjes van Isa en Wessel. Nou Isa en Wessel, ik ga jullie verzekeren dat wij de komende 7 wedstrijden, en hier achter me gaat zo meteen de eerste van die 7 beginnen tegen Groningen, dat wij ervoor zullen zorgen dat VVV in de Eredivisie blijft en zeker niet meer gaat verliezen met zo'n grote nederlaag als we hebben geleden tegen Ajax. Daar kunnen jullie van op aan en dat gaan we doen. Met alle steun uit Stijl, die allemaal voor de televisie zitten, gaan wij dat helemaal redden. Daar zijn we verzekerd van en dat gaan we gewoon doen. Dankjewel. Hallo Isa en Wessel. Ik kreeg van jullie een brief en die was: beste meneer Venetia, we willen u graag eerst zeggen dat we blij zijn dat u de vriendenkring heeft overgenomen. Dankzij u hebben we afgelopen jaar ook lekker ijs kunnen eten in Stijl.
Maar waarom heeft u het terras en de ijssalon al zo vroeg gesloten? Het was in het najaar nog prachtig weer, maar wij konden geen ijs meer eten. Dat vinden mensen in Stijl jammer, en wij ook. U bent daarom genoemd als kandidaat om dit jaar in de ketel te verschijnen. De rechtbank van het ketelgericht heeft dit verzoek overgenomen. We hebben van de rechtbank dan opdracht gekregen om u te waarschuwen. Daarom sturen wij deze brief aan de kleine ketel. Als waarschuwing dat u de komende maanden goed moet opletten. Als u zich keurig gedraagt, dan hoeft u niet te ketelen. Maar doet u dat niet, dan zullen de rechters u oproepen voor het ketelgericht. En wij hopen dat we dit jaar weer vaak ijs kunnen eten in de vriendenkring. Groetjes van Isa en Wessel. Beste Isa en Wessel. Ik heb de brief gelezen en ja, we zullen eens goed na moeten denken hoe we dan in deze maanden dat het niet meer zo druk is en wij dus wel open zouden kunnen zijn, hoe we dit gaan oplossen. Want het is natuurlijk niet de bedoeling dat als wij open zijn en er geen bezoekers meer komen, wij een heleboel kosten hebben en uiteindelijk het ijs weer zouden moeten gaan verhogen. Want dat willen we natuurlijk niet. Dus we zullen echt goed kijken hoe we dat op kunnen lossen. En wellicht als dan het virus uit Nederland is en we gewoon weer 7 dagen in de week cafézaal, terras de vriendenkring open mogen hebben, is dit probleem eigenlijk al een beetje vanzelf opgelost. Isa en Wessel. Als dank dat jullie nu die hele serie gemaakt hebben en ik eigenlijk wel een heel klein beetje trots ben dat ik als niet stijler naar genomineerd ben voor de ketel in te gaan, wil ik jullie uitnodigen om samen, zodra jullie een keer tijd hebben, in IJsselon de Vriendenkring een lekker ijsje te komen eten, want zo'n boeman ben ik niet. I think it was disgraceful that the intelligence agencies allowed any information that turned out to be so false and fake out. I think it's a disgrace. And I say that, and that's something that Nazi Germany would have done and did do. I think it's a disgrace. That information that was false and fake and never happened got released to the public. Bedankt voor het kijken.